Een hele goeie joen en welkom bij weer een nieuwe aflevering van Clipcar Plus. Ik ben joen in een wat aparte locatie, allereerst voor een muziekprogramma, want ik ben in de sportskwallen. En de reden dat ik hier ben is omdat zangeres Denise Rivera hier les jouwt. Ze had een aantal interessante ontwikkelingen in haar carrière en daar wil ik vanzelfs alles over weten. En ik zal mij wel maar haar les. Maar eerst maar eens even jaren wat we nog meer doen van Jonne. Ja, wist Femke, we zochten in Afrika in Amsterdam bij Zea. Dat is een artiest uit Makkum. Die had in Afrika een studio opzet. En bij Noorderwien is de nieuwe Frieske ska-band de Sketchers. Maar we beginnen vanzelfs met de allereerste clip van Jonne. Een paar weken geleden weer ze nog in de studio om het nummer op te nemen. Een paar dagen daarna wieren de opnames van de clip. En die is nou klaar en die kunnen wij ondij zien laten. Dit is Iris Kroes, mijn thuis. Ik rondroeg de velden en altijd zocht ik mij meer. Meer als ik koe, waar weet wat ik daar dan verder leer. Ik ben hier alleenig en samen in hier zocht ik nee. Hoe het zo wezen, ik kies voor een oren weg. Woord is net meer altijd bij mij. Maar vier in mijn deze neem ik die altijd mee. Ik ben er nou eens van. Tu zit gewoon altijd in mij. Dat ik overal wil wezen wil. Dat ik overal wil wezen wil. Maar altijd werd dus komen zeer. Zea is de artiestennaam van Arnold de Boer. Deze singer-songwriter loopt de hele wereld door. En vlien eerst ziet er een heel soort in Afrika. Hij had er zelfs een studio opzetten van lokale artiesten en muzikanten. Hij zongt nou ook in het Friesk. En daar willen wij vanzelfs alles over weten. Dus Douwe Talma zocht hem op in Amsterdam. Fjouwer Jelien wien wekkel bij Zea in Makkum. Hij had in zijn ouderlijk huis nog een studio.
En toen werd ik bekend dat een mede-bandlid samen uit de band stapt weer. Ja, dat wie maak hem, ja. Ja. 2009. Njogen. Ja. Mijn hart heeft nog steeds een winkel in maken en ik heb daar nog steeds wel die ronde, die liefste studiowerk lawaaimaatje ken. Maar ik heb altijd gestudeerd in Amsterdam en hier een heel soort dingen. En ja, voor de muziek is het wel fantastisch natuurlijk. Een heel soort podia, kist een heel soort waan en Schiphol alles vlakbij. Dus dat is ook wel handig voor de tournees en alles. Al hier in 90 in Friesland, maar bij de kleine prijs van Sneek, toen winnen we nog met z'n vierven. Ja, nou ben ik in mijn eentje. Arnold had in Makkum nog heel tijd een studio. Dat is juist wel het grappige. Ik ben altijd een soort die maken geweest op een game moment bijvoorbeeld een skoft bij Hart & Mem in de winkel wat erbij werken of zo en dan wie ik werd. Maar ik wiek altijd nog in Amsterdam. En, Hoe oud ben je nou? 38, ja. Ik ben nu 38. En hoe lang ben je al dwaande mijn muziek maakt zien? Nou, zeker van dat ik 5, 6 weer denk ik. Is je dan nog zo vol goede ideeën of had je gewoon een moeite met een zogenaamd burgerlijk bestaan? Ik weet net precies wat dat is, burgerlijk. Of tenminste, ja, altijd bourgeois is of wat dan ik. Nee, ik doe gewoon wel wat in mij opkomt. Maar ik vind het heel normaal, zeg maar. Ik bedoel, ik vind het wel de normaalste zaak van de wereld om de dingen zo te doen. Ik doe het op mijn eigen manier. Eigenlijk hoe ik de muziek doe en mijn eigen label en mijn eigen muziek uitbrengen is voor mij heel vergelijkbaar met hoe mijn Hart & Mem altijd in de winkel dingen heeft. Maar ja, best de eigen baas. Dan maken ze het zelf en dan ben je zelf ik degene die het beste verkepen kan. Dus ja, zo simpel, 1 op 1. Het is altijd leuk dat nog wat voor die dwaan wordt, maar daar moest net op rekening. En dus doe ik het gewoon zelf. Lukt me, Arnold, dus zit je zelfs in een etalage? Ja nou, mooi nou. Wat is dit? Wat ben we nou? Bij de Okkie. Dat is een zeer legaliseerd kraakpand. Waar een heel soort concerten gebeuren, waar ik zelf wel dingen doe. En het is eigenlijk bij mij in de straat. Het is maar een paar minuten op een fiets. Dat is wel perfect. En jij mag doen die ding doen? Ja. Ja. Zijn pasje van Afrika kwam toch een reis in zijn jonge jaren. Toen ik kreeg een jantje weer, toen studeerde ik hier in Amsterdam culturele antropologie. En ik was de jongste als student. En iedereen die hier al reizen en van alles van de wereld zien. En ik wie, wij gingen altijd aan Hart & Mem in de winkel, dus wij gingen altijd in Beekbergen op de Veluwe in Huisken. Dus ik wie hier nog net zoveel van de wereld zien. Toen ben ik al van jouw mannen naar Kenia geweest. Projecten dienen, rondreizigen en ik mijn gitaar ik al mooi en ik wil muziek maken daar. En dat was fantastisch. Ik bedoel, dan verhoorde het in de hele wereld en het hele leven. En al mijn ideeën verhoorden die niet een keer. Hij had geholpen bij het opzetten van een audiostudio in Ghana. Er is daar niks te krijgen, of het is hartstikke duur. En hier kiest het tweedehands op Marktplaats heel goed spul krijgen. Dus ik heel Nederland terug, Marktplaatsen, iedereen in Belly. En dan moet al dingen ik nog wat van de prijs af, dus dat weer echt geweldig. Dus dat werkte heel goed. Ik maak koffers vol de douane terug daarin gaan. Nou, dat ging ik prima. En toen hebben we daar die studio opzet. Op zijn eigen label, Makkum Records, had er nou een heuse Ghanese ster tekenen. In Ghana is hij dus een grote ster, nummer 1 hit had hij daar hand. En dat is wel heel leuk. Hij maakt zijn versjes altijd in het Engels, maar doet zijn Memphis-sterren wat dat oors. Ja, in juni 2011 is mijn Memphis staan. En dan mijn hart liep het nog. In die zin maak ik het wat mooi, iets zo intens en heftig. Dus we praten thuis altijd in Fries. En alle dingen die er dan bij horen, dan is dat ik de taal die erbij hoort, zeg maar.
Es nog net alles zijn was ze woest. Es nog net alles die maar mij. Vertels me hoe het aansten verder moet. Het is net te leeuwen, maar dan bist er net meer bij. Dat is nou West, dat is nou Oer, dat is al lang voorbij. Dat is nou West, dat is nou Oer, dat is al lang voorbij. Dat is nou West, dat is nou Oer, dat is al lang voorbij. Dat is nou West, dat is nou Oer, dat is al lang voorbij. We gaan nog correct even voordat de shabam-les van Denise Rivera begint. Dus een mooi moment om eens even te praten over de carrière van Denise. Allereerst maar eens even over het waar praten. Want dat is binnen in Spanje. De wen is nou in Ljouwert. Ja. Ben je net helemaal klaar met dit waar? Een beetje wel. Ja, het is 15 jaar al in Nederland, maar ik ben nog steeds niet aan de kou. Dat is echt bij mij... daarom kom ik hier lekker sporten of naar de sauna of... dansen en zo hou ik mezelf warm. Die muziek, die uitstraling, het is eigenlijk al hier warmte vanzelfs. Dat Spaanske, dat zit er heel bot in. En dat we hier zitten is vanzelfs net zo'n reden, want er binnen wel leuke ontwikkelingen in die carrière. Ja, zeker weten. Ik heb een hele nieuwe band. Na mijn akoestische album, wat ook uitgebracht werd in China en heel veel leuke dingen meegemaakt, de wereld draait door, nou, noem maar op. Had ik wel zin om iets nieuws te maken. Iets wel met een beetje Latin sfeer, maar meer internationaal. En toen ben ik tegen Felix Degenaar tegengekomen in Groningen. Hele super pianist. En hij had wel een idee om een beetje Latin lounge, Latin disco, funk project met mij te doen. Hebben we een hele nieuwe sound gecreëerd en dat zijn we nu aan het opnemen. En ja, de single is Decent, de eerste single is net uit. Dus daar is de correct al wat door. Een cd in China uitbracht. Daar haast ik wat bij, die zeg ik? Ja, ik heb een pakketje uit China gekregen van de maatschappij Top Music, die het uitgebracht daar heeft. Het is een onderdeel van Sony Music. Als het dan haast over verkeerscijfers, want China is zelfs een heel groot land. Ja. Maar we dan denken aan honderden, duizenden of nog meer? Ja, het laatste wat ik heb gekregen waren we boven de 10.000 cd's. Dus dat is niet heel erg veel voor China inderdaad. Maar het is wel wereldmuziek en ik begrijp dat het daar echt ook blijft. En dat mensen via gewoon horen dat het een leuk cd is. Dus ik heb meer verkocht in China dan in Nederland. Dat vind ik ook wel grappig. Dus als je in China bent, neem maar een kopie. Dus daar is het al die nieuwe single, Decent, zeg ik het goed? Ja, helemaal goed. Daar sturen wij nou een clip uit vanzelfs, want we bleven een clipprogramma. Dus ik zou zeggen, ze kondig hem zelf even aan. Dit is onze nieuwe single, Decent. Voor jullie allemaal een lekker zomernummer. Geniet ervan. Eso
Nou, ik ga me omkleiden en ik ben helemaal klaar voor de Shabam-les van Denise Rivera dadelijk. Maar eerst gaan we nog even naar de radiostudio van Noorderwien. Wat hebben we hier de Sketchers te gast. Deze ska-band had een bandlid die ook afkomstig is van Stravelte. De band die al lang uit elkaar is. Paul Alma. En dan lijkt het wel dat die hele Stravelte-club weer gewoon lekker rond muziekmaatje is. Want verleden weekend hadden we Sjoerd Plantinga nog in de uitsturing. In elk geval, de Sketchers die winnen te gast in de radiostudio van Noorderwien. En dat klonk zo. Wij zijn de Sketchers. De Sketchers. De Sketchers. Nou, verlangd. En je maakt een album? Ja. Ja, zeker. Nee, CD. CD. Door een heel eind voordat het alle keer clear. Maar waar bedenkt er een noes? We hebben een liedjeschrijver. Ja? Hoorn hebben. Vader dus. De vader van de Sketchers. Waar wie dat? Bert Kelly. Bert Kelly. Helaas is hij er niet meer. Maar die hier een hele grote muziek als kreun en teksten kreun. Dat wij nou nog steeds maar gewoon binnen. Hij ziet van dat willen wij ook een budget. Dat hij het mag hebben. Dus dat lijkt nog aardig wat werk. Dus die had ik nog wel wat doen. Is het album dan ook een beetje een eer betoon om Bert Kelly? Absoluut. Steed erop. Ja, ik zeg hem in boekjes niet. Ja. Hij is eigenlijk de founding vader of de Sketchers. Maar hoe zit het in die Stravelte? Ja, heel vroeg. Jezus Christus. Oh nee, maar dat zijn wel de Wat is nou leuk in Stravelte? Speel je in een Sketchers? Nee, dat moet ik nog uit. Volgende vraag. Zullen ze mij een antwoord zien? Ja, door er maar één. Ja, ik ben het snel in elkaar. Nou, de Shabam-les van Denise Rivera is intussen begonnen. En ik moet zeggen, het viel heel onwennig, want ik ga heel lang net sport. Maar ik doe mijn best en ik zou zeggen, shimma wat ik ervan bak. Ja, weer niet gaan. Shabam, sturen wij even naar de uitslag van de stemmerij van Aron Wieke. Nummer 3. De kast met Twallingziel. Ik ben te veel onderwijs. Nummer 2. Blue June, my favorite. I worry things all changed now. En op nummer 1, Johannes Riepma, my Libanine Rock'n'Roll. Nummer 1. Ik voel me supergoed, altijd ben ik mooi vandaag. Als ik me nergens sluit, jerk een melodie in mij. Wat ik viel, was dan van me vielst. Ik ben net van stil.
voor elke nien, wat mij als geen kunt mijn dak verdijt. Oh, wat ik viel, was toch van mij veelst. Ik ben net van stil, viel me als een ster. Laat me zweven midden in de nacht, midden op het dooi. De watten stel ze keer met mij. Toch is dat de keer, dobbels midden op een ei. Oh, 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 hoor ik dit vol in het leven. Ik sla op al in het leven, maar ik wil leven in een rock'n'roll. Wat ik viel, was toch van mij veelst. Nee, ik ben net van stil, viel me als een ster. Midden in de nacht, midden op het dooi. De watten stel ze keer met mij. Toch is dat de keer, dobbels midden op een ei. Oh, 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 hoor ik dit vol in het leven. Ik sla op al in het leven, maar ik wil leven in een rock'n'roll. Als Tono invloed hebben worst op hokkerclips de takkenwieken in dit programma te zien binnen, dan moet je nou even opletten. Surf naar clipcar.nl en stem op de volgende clips. Denise Rivera, My Dicen. Je steekt stemmen op Zea, maar ik ken er net bij. Ik zoer wat vregen, maar door sliepst alweer. Marek op Iris Kroes, My Thuis. Net ik wees woord is net meer altijd bij de. Of toch op deze laatste man, Johannes Riepma, My Living in a Rock'n'Roll. Nou, sneun is Sido Martens in de radiostudio van Noorderwien. Binnen we op bezieten bij Mindracer in Drachten. En houden we vanzelfs weer 2 nagelnije Friese clips. Ik zit die sneun, ik ga over douchen. Hoi.